De Ljouwerter Vleerbasis heeft een groot oordeel in de missie naar Irak. Het kabinet heeft juist besloten 6 F-sections en 400 man in te zetten om IS te bestrijden. Bij de Vleerbasis in Ljouwert ziet verslagjouwer Auke Zeldenrust. Auke, hoeveel mensen gaan er nou vanuit Ljouwert naar het strijdtoneel toe? Nou, er wordt praat over 250 militairen uit Ljouwert met 6 F-sections. De Vleerbasis zelf wil daar nog niet over zitten. Wel vertellen ze mij dat het gaat om een substantieel oordeel. Dus een groot oordeel van Ljouwert. Nou, alle medewerkers binnen van een beetje geïnformeerd door de commandant. Hoeveel dat nou krijgt binnen, hoeveel nou op missie zullen, is nog net heel duidelijk. Wat wel zeker is dat de burgemeester van de stad, Fred Kronen, u al gevraagd om deze mensen te stipjen. Ik heb er groot respect voor dat deze mensen nu weer voor ons de kooltjes uit het vuur moeten gaan halen. Maar behalve deze mensen uit het militaire apparaat, ook de gezinnen thuis zullen hun partners missen, hun vaders of wat ook gebeurt, zonen. Dus ik ben heel blij dat die iedere keer toch weer achter de mensen staan. Als we het een vergelijken met andere missies van Ljouwert, dat zijn vaak vredesmissies, ondersteunende missies. Dit is wel een oorlogsmissie. Nou, vredesmissies zijn ook niet zonder risico, maar hier gaan we echt een zwaardere missie kennelijk doen. Ja, ik heb daarom extra respect voor dat mensen dit allemaal gaan doen. En dat hun families daar ook achter staan is fantastisch. En laten wij dan met z'n allen ook om die families gaan staan. Maar levert dat voor jou als burgemeester geen extra zwaar op, omdat juist Ljouwert mij docht om deze missie? Nee, daar is geen enkele reden voor. Het kan overal gebeuren en het kan ook nergens gebeuren. En wij worden op de hoogte gehouden als er specifieke aanwijzingen zijn. Dat hebben we gisteren nog weer ook gehoord. Dus als er iets gebeurt, of het nou mensen zijn die daar naartoe gaan, jihadisten, of ze komen terug, of er is een schijn van, dan zitten we er bovenop. Daar krijgen we veiligheidsinformatie over. Maar gelukkig is dat nu nog niet aan de orde. Ja, burgemeester Fred Kronen, wie dat van Ljouwert, Auke bij de Vleerbasis. Wat gebeurt er nou op dit stuit eigenlijk? Joert binnen het zien van kennis vertrokken richting het Midden-Oosten, elke dag naar Jordanië. Want daar zullen de F-sections gestationeerd worden. Die gaan op zoek naar een goed vliegveld. En die zullen verder zeggen van wat is goed te regelen daar op het meer van geneeskunde en transport. En die zullen heel gauw verslag uitbrengen aan de minister, want er is wel haast bij. Ja, dan is vervolgens de vraag, wanneer gaan de mensen er al heen en de F-sections? Ja, dat heb ik van de morgen gevraagd aan het ministerie en het antwoord is zo gauw als mogelijk. Het is bekend dat op basis dat de mensen binnen een week voortwezen moeten. Dat kan dus en na elke dag zullen de eerste militairen na een week wel naar Irak vliegen. Oké, Auke Zeldenrust bij de basis. Dank u wel voor dit moment.